Nee, wij gaan door. Ja. En over 10 jaar zijn we ook niet dood. Wij gaan door, omdat we een doel hebben. En we willen iets bereiken. We doen het niet alleen voor onszelf, we doen het voor de community. Ja. Voor Afro-mensen, want Surinamers en Surinamers all over. Over de hele wereld. Wij gaan door. Welkom bij The Culture. Leuk dat je er bent. Dit is een nieuw programma die we maken om iedereen te kunnen verbinden met elkaar. We zijn mens, we zijn professional, we zijn topsporter, artiest, wat je ook bent. Maar we vinden verbinding in de culture. Want met elkaar zijn wij de nieuwe morgen. Ik zit hier met Patricia Keeldaar van Culturo. En we gaan het hebben over een nieuwe morgen. Patricia, Dankjewel, beste kijkers thuis. Goeiedag. Ja, ik ben Patricia Keeldaar en ik doe al heel lang zeg maar mediawerk. Ja. En altijd als vrijwilliger gedaan. En ik vind het belangrijk dat er televisie gemaakt wordt vanuit een donker perspectief. Mooi, mooi. En wat is een donker perspectief? Hoe moet ik dat voor me zien? Wat ik zeg is dat je televisie maakt vanuit donker perspectief. En dat is dus, regie is zwart, journalisten zijn zwart, reporters zijn zwart. En dat is niet zozeer om witte mensen uit te sluiten. Ja. Maar je bekijkt dingen toch anders vanuit het donker perspectief. En ik vind dat gewoon heel belangrijk. Ook omdat dat een gemis is op de Nederlandse televisie. Op welke manier zou dat de Nederlandse televisie kunnen verrijken? Het zou zeker de Nederlandse televisie kunnen verrijken. En je hebt nu wel Omroep Zwart hoor, die dat doet op zijn of haar manier. Ja. Alleen is dat voor mij nog niet voldoende en niet genoeg. Wat zou erbij moeten om te zeggen van, nu is het beter in ieder geval? Nou, bijvoorbeeld gewoon een actualiteitsprogramma's. En dat je dat ook nieuws kan brengen vanuit jouw donkere perspectief. En andere topics belichten die er zijn. En ook misschien op witte topics belichten. Maar dan wel vanuit een donker perspectief, zwarte kijk. Oh, nice. Dus echt gewoon brengen vanuit iemand die weet hoe het werkelijk zit. In plaats van iemand die het ziet en het nadoet? Of... Kijk, we praten vaak over de mensen. Hè? En dat is ook wat er gebeurt op de Nederlandse televisie. Maar we praten niet zozeer met de mensen. En wat is er mooier als je dat vanuit je eigen achterban of vanuit je eigen... ik kom weer terug op het donkere perspectief. Ja. Het kan belichten zoals jij dat ziet. En niet zozeer zoals de witte man het ziet. En het is misschien een nuanceverschil, maar wel een heel groot verschil, wat niet altijd begrepen wordt. Ja. En het is ook soms ook moeilijk uit te leggen, maar nogmaals... Ik hoorde een keer een acteur of een regisseur zeggen dat hij ook graag een zwarte regisseur wou, omdat die wist hoe een perskamer rook op een zondagmorgen. Dus dan kon hij ook het verhaal beter overbrengen, omdat op dat moment weet je hoe iemand zich voelt in die setting. Weet je hoe die acteur zich moet voelen op het moment dat hij de koelkast open doet en die koelkast is leeg. Of heb je dat nooit meegemaakt en schrijf je gewoon van iemand die dat ooit heeft gezegd of heb je het ooit gelezen. Het is niet hetzelfde. Als je zelf je perspectieven hebt, zelf het mee hebt gemaakt, dan weet je ook de details beter. Is dat wat je bedoelt te zeggen? Ja, denk het wel. Soms moet je dingen zelf ervaren om het te weten. En als je het niet ervaren hebt, dan is het ook maar heel moeilijk om het erover te hebben en het te voelen. En net wat ik al eerst zei, er zit er misschien een klein nuanceverschil, maar wel een heel belangrijk verschil. Ja. Omdat je dan, je hebt dat gevoel. Kijk, soms is ook wat je zegt van, witte mensen kunnen niet voelen hoe het is om zwart te zijn. Ja. Weet je, maar ze kunnen het wel ervaren doordat ze zich misschien ergens in een bepaalde omgeving bevinden. Noem maar wat, misschien een zwarte wijk. Hè? En dan wordt het vaak al geassocieerd misschien een ghetto-wijk. Dan voelt hij wel, het is gevaarlijk voor mij hier. Ja. Terwijl het misschien helemaal niet gevaarlijk is, maar die beleving is wel zo. Ja. Maar dat is wat hij voelt. Ja, en dan weten ze wel hoe ze dat moeten omschrijven en beschrijven. Maar dan voelen ze wel dat ze wit zijn.
Oké. Dan hebben we nu media die gemaakt wordt vanuit een zwart perspectief. De acteurs zijn zwart, regie, de producers ook, want betalen is ook heel belangrijk, want de regisseur is ook in dienst van een bepaald bedrijf, de acteurs ook. Dus als die een richting aangeven, dan zou iedereen moeten volgen. Maar nu is dat dan anders. Nu zijn die ook black-owned. Hoe nu verder? Oké, en dan is het producties maken, mooie dingen laten zien. Wat er speelt in de black community, waardoor het komt in de black community. En eigenlijk in ieder geval dat vastleggen en het laten zien. En daarover praten. Want dat is ook vaak een gemis, hè. Is dat we er niet bij heel veel topics en niet over durven te praten. Maar hoe mooi is het als we dat wel zelf kunnen doen. En nogmaals, het is ook niet dat je witte mensen uitsluit, hè, als station. Laten we dat wel weten. Dat is niet... Maar laten we dan specificeren. Want niet alleen witte mensen zouden hierin uitsluiting kunnen voelen, maar ook andere culturen binnen de culture, als het ware. Kijk, ik ga heel simpel... Dat is black. Kijk, heel simpel voorbeeld. Wat is black? Slavernij, wat er ooit geweest is black. Ja. Daar ontkomen we er niet aan. Het is gewoon geweest, het is gebeurd. Katibo. Katibo. En dat zijn wel dingen die we mogen, eigenlijk zelfs moeten belichten aan onze generaties die na ons komen. We hebben, de meeste van ons hebben kinderen. Wat geef je hun mee? Wat laat je zien? Waardoor komt het dat ik bepaalde gevoelens heb, wat eigenlijk altijd een beetje weggestopt is, maar wel ergens vandaan komt. Ja. Weet je? En dat is heel moeilijk voor andere groepen om zich daarmee te associëren, één, maar ook om daarover te praten. Vaak begrijpen ze het niet. Ja. Soms begrijpen wij dat niet eens van onszelf. Klopt. Maar we kunnen er wel over praten. En net wat ik al zei, maar dan is het wel makkelijker voor mij om daar met een andere zwarte sisa of broeder over te praten dan met een witte broeder of een witte sisa. Omdat ze voelen dat niet zo. Het duurt langer of het komt helemaal niet tot stand. Of het komt niet tot stand. Of het duurt inderdaad langer. Ja. Ik kan ook niet zeggen, ze voelen dat niet zo. Maar ze hebben dat... Ik denk dat ze de ervaring niet hebben. En veelal is dat het geval. Ze hebben het niet. Wat zou je zeggen tegen iemand die nu kijkt, van Nederlandse afkomst, Pools, maar die zich altijd gelieerd heeft gevoeld met de culture en die zich nu bijvoorbeeld uitgesloten voelt? Die zegt van, maar ik zou ook willen helpen. Ja, tuurlijk kan dat. En dat, vooral als je dat gevoel hebt. Want ook dat gevoel komt ergens vandaan. Praat met ze. Ja, nee, ook dat gevoel komt ergens vandaan. En dat is ook niet zomaar. Sluit je vooral aan. Kom proeven, kom ervaren en kom meepraten. Maar voor ons is wel het belang dat vooral ook zwarte mensen dat durven te doen. En dat ook gaan doen. En je hierin kwetsbaar durven op te stellen. Want dat is toch vaak een ego-dingetje. Waardoor we ons sterker voelen. En dat kan ook zijn dat je sterker voelt en bent. Maar niet voor ieder is dat weggelegd. En daarom moeten we er wel over kunnen praten. Ik ben wel van mening zelf dat als er iets is, een probleem, dat je het wel gewoon moet aankaarten. En niet omdat er ook andere problemen zijn, dat je dan gaat zeggen van ja, maar er zijn ook andere problemen. Nee, dit is ook gewoon een probleem. Dat er te weinig vertegenwoordiging is in de door zwarte acteurs, producers, regisseurs in de westerse wereld. Dus het zou eigenlijk gewoon wel moeten kunnen. Maar om iedereen ook gewoon te laten zien dat het geen uitsluiting is. Maar verrijking van... Ja, dan van de culture. Even komen. Verrijking van de culture. En kijk, we hebben ook de neiging om het te bagatelliseren. Van, is niet erg. Of je moet gewoon verder gaan. Ja. Tuurlijk, maar we moeten het ook benoemen. Zeker. Weet je? En dat vind ik wel belangrijk. We moeten het wel benoemen om die doorontwikkeling te kunnen maken en te realiseren. Denk je dat wij als zwarte mensen, de culture, ons bewust zijn van onze werkelijke geschiedenis? Ik denk niet een ieder. Ik denk zeker niet een ieder. Maar daar kunnen we ook voor een groot deel niets aan doen. Omdat we groeien op in het Westen. Ja. We zijn Westerse kinderen, de meeste van ons. Vooral generaties na ons. Ik ben een Surinamer. Ik ben wel Surinaamse. Dat wel vooropgesteld. Maar onze kinderen en onze kleinkinderen, als we hier blijven... Voor 80% is dat zo. Ja, dat zijn wel Westerse kinderen. En wat geef je ze hun mee? En tuurlijk krijgen ze onderwijs, krijgen ze op school een stukje geschiedenis. Maar ik ben ook wel van mening dat we lang niet zo diep erop ingaan.
En ook niet praten over waar bepaalde gevoelens vandaan komen. En ja, nogmaals, ik ben wel van het praten en het bespreken. En het zeker benoemen. En geef dat vooral ook de kinderen mee. Want uiteindelijk moeten ze wel hun eigen geschiedenis weten. En ook het echt erop inlezen. Ik denk dat dat toch te weinig gebeurt. Zeker. Ja. Wij als zwarte mensen, hoe zouden we elkaar beter in stelling kunnen brengen? Heb jij daar een idee van? Want let me elaborate. Ja. Er zijn heel veel ondernemers nu die bijvoorbeeld hetzelfde gaan doen. Of heel veel ondernemers die elkaar nodig hebben om tot een bepaald platform te komen. Ja. Hoe zouden wij onszelf daarin beter kunnen positioneren? Kijk, en daarom vind ik die media heel belangrijk. Hè? Het televisiezender. Programma's maken daarover. Kijk, we praten heel veel. En natuurlijk zijn er ondernemers die ook heel veel doen. Maar hoe zichtbaar is het? En voor wie? Ja. Is het voor je eigen community die je hebt of waar je op dat moment in bevindt en in de netwerken? Maar ik vind het belangrijk dat media daarin echt wel een hele belangrijke rol is door middel van een zender. Dus als educatieve tool. Een educatieve tool en het gewoon broadcasted en wereldwijd. Wij hebben een YouTube-channel. Ja. Dat is eigenlijk al internationaal en wereldwijd. Surinamers heb je over de hele wereld. Zelfs in Thailand, waarvan je denkt van, nou, ze zijn daar wel. Ja. Weet je, dus je kan ze wel wereldwijd bereiken en laten zien. En ja, maak daar programma's over. Ook al die ondernemers die daarin bezig zijn, laat het zien, maak het zichtbaar. Ja. Goed. Zo. Nee, nice. En hoe zou Culturo, want ik ben namelijk van Freekt Amsterdam en Patricia van Culturo. En we zijn een samenwerking aangegaan waarin we dit dus in real life willen gaan doen. Meer producties maken, waardoor ook gewoon makers hierbij betrokken kunnen worden. Einde van maart zijn wij ook in Suriname. Dus zouden wij ook daarin heel veel bruggen kunnen gaan bouwen, met elkaar in gesprek kunnen gaan. Maar ook hier in Nederland, want het is niet onbelangrijk. Want het is wel nieuwe grond die wij met elkaar al een tijd geleden hebben gecreëerd, waarop wij nu moeten gaan bouwen. Richting een nieuwe morgen, waarin we gewoon met z'n allen beter vertegenwoordigd zijn. Dus als je ons ziet, als je een mail voorbij ziet komen voor een potentiële samenwerking, reageer erop. Ja. Ik zou zeggen Fernandes, Yokohama, GoTo. Culturo bestaat al een hele tijd. Ik ben iets brutaler, dus ik zeg het gewoon. Culturo bestaat al een hele tijd en ze hebben bijna 53.000 abonnees. Dat is een hele smak werk wat al is gedaan voor de Surinaamse, Nederlandse, Amerikaanse, Franse, Belgische diaspora. Een woord waar ik niet verhaal, maar ik gebruik het. Zet hier energie in. Laten we met elkaar gaan kijken waarin wij die verbinding kunnen gaan vinden om mooie programma's klaar te maken. Waarin we educatie toepassen. Waarin we elkaar leren om te kijken naar de wereld zoals die werkelijk is. En wij ook bijvoorbeeld nieuwe systemen zouden kunnen gaan bespreken. Want daar is dit programma ook voor. Wij leven in Nederland, er leven mensen in Suriname. Wij hebben bepaalde weetjes die we hier aan overhouden. En in Suriname zijn er bepaalde weetjes, dreesies, die ook gewoon belangrijk zijn voor mensen in het buitenland. Surinamers in het buitenland. Dus daarin moeten we elkaar ook kunnen verrijken. In betaalsystemen die wij hier in Europa leren en die we zouden kunnen toepassen in Suriname. En vice versa, andere weetjes vanuit Suriname. Dus daar staan wij voor, dat willen we gaan doen. Zeker. Dus ook niet alleen de sponsoren, mensen die gewoon een idee hebben en het volk. Laten we met elkaar even staan en dit gaan creëren. De verbinding. De verbinding. Die brug. Geen Bosjebrug, maar internationaal. En niet alleen bouwen, maar er ook overheen rijden, wandelen. Ja. Het gaat echt om... En het resultaat ook zien ervan. En het resultaat ervan zien. Ja. Weet je? En onderhoud vind ik ook heel belangrijk. We beginnen iets en dan denken... Het is vaak, wat ik al eerder zei, zien is geloven. Ja. Nou ja, wij zijn al een hele tijd bezig. Dus ik hoop dat men ons al gelooft. Want vaak denkt er ook van, als zwarte organisaties iets beginnen...
Ze bestaan 1 jaar of 2 jaar en dan is het dood. Nee, wij gaan door. Ja. En over 10 jaar zijn we ook niet dood. Wij gaan door, omdat we een doel hebben. En we willen iets bereiken. We doen het niet alleen voor onszelf, we doen het voor de community. Ja. Voor Afro-mensen, want Surinamers en Surinamers all over. Over de hele wereld. Wij gaan door. Dus het is gewoon een kwestie van aansluiten. Kom ook je ding doen en kom ook je bijdrage leveren. We denken niet aan onszelf. Het is echt voor de generaties die hierna komen. Niet in een identiteitscrisis moeten gaan bevinden. Want je moet trots zijn op je zwart zijn, op hetgeen wat je doet. Dat je in de culture leeft. Weet je, en ik zeg ook niet dat we het Westen moeten vergeten, want dat is ook een cultuur op zich. Ja, zeker. En daarin moet je ook kunnen wanen en kunnen doen. Maar de Afro-cultuur, dat is iets wat je uitstraalt. Dat is iets wat je bent. Join, weet je? Want je kleur verandert niet. Want je was, hoe oud toen je naar Nederland kwam vanuit Suriname? Ik was 1 jaar. Ik was jaar. nog geen jaar zelfs. Nog geen Ik was jaar, een baby. Je bent wel gewoon meteen in dit systeem Ja, helemaal. opgegroeid. Ja, eigenlijk wel. Ik ben al 50. Ik wil mijn leeftijd niet eens zeggen. We zeggen dat ook Maar niet. ik woon al zeker 50 jaar in Nederland. Mooi. Dus ik ken de Nederlandse ken de cultuur ook heel goed. helemaal. Ja. Hoe was dat voor jou opgroeien? Want het was wel een hele andere tijd natuurlijk. Het was een andere tijd, zeker als ik dat ook zie met nu. Het was voor mij, kijk, toen was het ook een periode van, ja, je moet je aanpassen, integreren. Integratie was heel belangrijk. Dus Assimilatie eigenlijk. ja, dat krijg je allemaal mee. Dus, en op een gegeven moment, ja, je volgt de stroming. Heb ik ook gedaan. Ik kan heel goed bewegen in een witte circuit, maar ook in een donker circuit. Want ik ging wel ieder jaar terug naar Suriname, zo goed als. Back to roots. Back to the roots. En gelukkig is dat ook bij mijn ouders begonnen. En heb ik dat dus kunnen meekrijgen. Thuis bij mij werd er ook Surinaams gesproken. Althans, je weet hoe dat gaat. Kinderen niet. Ja. Maar ouders, daar heb ik het altijd van gehoord. Dus die taal, die beheers ik. En ik ben daar ook echt blij om. Want als ik in Suriname ben, ik versta alles. Ik praat er nu ook wel een beetje. Alhoewel, er zit altijd wel een Nederlands accent is. Maar daar kan ik niks aan doen. Nee. Maar ik begrijp het wel. En dat vind ik ook heel belangrijk. Maar terugkomend in Nederland, ja, ik heb alles meegekregen. Dus ik heb ook, ja, ik kan niet zeggen ik heb geen witte vrienden. Ik heb ook witte vrienden. Ja. En, Maar was het moeilijker opgroeien als kijk, zwarte vrouw? Kijk, ik heb, je weet dat ik... En nog iets voordat we hierin verder gaan. Patricia is een van de eerste zwarte Leeuwinnen. Ik ben de eerste. De eerste. Die heb mogen debuteren in het Nederlands vrouwenelftal. Dus ik was ook vaak de enige donkere in een team. Ja. Ook jaren meegemaakt. En ja, je hoort erbij. Maar ergens voel je ook wel, je bent anders. Ja. Je bent niet als de rest. Maar wat doe je daarmee? Hoe ga je daarmee om? Want dat hebben mensen thuis. Ja, kijk, anderen zijn het... Kijk, die witte collega's die ik dan had, de medevoetballers, die waren daar niet eens van bewust. Nee. En het was ook niet zo dat zij daarin onderscheid maakten, want je hoorde bij het team. Alleen soms voel je dat wel anders. En ja, dat is ook wel iets wat je eigenlijk moeilijk te verwoorden is. Maar... dan is het best wel een eenzame weg. Te doen. Is soms wel eenzaam. Je probeert altijd je best te doen. En ook gelukkig was je dan in het team een van de betere. Dus dan was de acceptatie ook vaak groter. Sneller. Maar je hebt ook mensen die niet zo goed zijn. En die bijvoorbeeld wel te maken krijgen met die pesterijtjes en dat soort dingen. Ja, daar kan ik dus moeilijk over meepraten. Kijk, het was wel zo bij het Nederlands elftal. Hoor ik daar ook wel bij. Maar goed, ik had wel altijd het gevoel dat je toch wel extra je best moest doen. Misschien toch 2 keer zo hard je moet laten zien. Ja. Maar je bent dan toch moet je doorgaan. Ja, je moet toch, weet je, dat je uniek bent en dat je extra capaciteiten hebt. Dus dat moet je wel laten. Dat gevoel had ik wel. En dat een ander dat misschien iets minder hoefde te doen, omdat die wat beter lag bij de trainer of coach. Wat zou je aan iemand meegeven die nu op dit moment in een soortgelijke situatie zit? Dat ze mentaal afgesloten zijn, misschien eenzaamheid en dit meemaken. Want het is je moet eigenlijk... En ik ben toch anders. Het zijn best veel dingen bij elkaar. Jawel, maar ik denk bottom line uiteindelijk, want ik heb dat ook niet gedaan, moet je er wel over praten. Weet je, praten met, ook gewoon misschien ook met je
sporters waar je dan onderdeel van bent. Zwarte soms mensen is dat praten wel niet over moeilijk. mentale situaties. Nee, omdat het ook vaak wordt gezien als zwakte. Ja, Weet je, is dat? het wordt Het gezien is het als niet. zwakte. Ik ga En- het gewoon zeggen aan die vraag. Het is het niet. En- Maar waarom praten wij er niet over? Omdat je wordt gezien, vooral in de sport, moet je sterk zijn. Je heet een vriendje als je... Ja, je moet kunnen omgaan met tegenslagen. En daar komt het denk ik wel een beetje vandaan. Je moet sterk zijn, dus dan ga je geen zwakte laten zien. We moeten helen. Ja. En daarom zijn we denk ik ook hier in dit gesprek voor de culture. We komen zo bij jullie terug met een hele leuke gast die in de Suri All-Stars heeft gezeten. Kwasi Vrede, een pionier die vanuit Suriname ook zijn reis heeft gemaakt naar Nederland. En we hebben heel veel vragen voor hem, want we willen iedereen's mening horen. Tot zo.